Schrik over zoekgeraakte kinderen hakt er diep in. Het is woensdag 12 augustus. Dit is Zeeland Nu. 300 vermiste kinderen per jaar in de regio. Lawine aan achterstallige afspraken opnieuw ingepland. En sneeuw voorspeld en strooiwagens de straat op. Dag dames en heren, een dagje uit of je bent op het Zeeuwse strand. Je draait je om en opeens is je kind weg. Iedereen heeft dat vast wel eens meegemaakt. De politie Zeeland-West-Brabant krijgt jaarlijks meer dan 300 meldingen van vermiste kinderen. Maar wat als je je kind niet terugvindt? Dat was de grootste angst van de Middelburgse Mirjam Wasterval, die jaren geleden haar zoontje een hele dag kwijt was. Iets kan dan ineens heel snel fout gaan. Dat kan in een hele korte tijd, hele kort tijdsbestek. Ja, dat is je alles. Dus daar mag niks mee gebeuren natuurlijk. De Middelburgse Mirjam Wasterval raakte haar 6-jarige zoon kwijt tijdens een vakantie in safaripark Beekse Bergen. Hoewel het al 20 jaar geleden is, herinnert ze het zich als de dag van gisteren. Moet je linksom, moet je rechtsom, moet je helemaal teruglopen naar het punt? Of is hij juist verder gelopen? Heeft hij zich verstopt in de bosjes? Heeft iemand hem meegenomen? Dus allerlei scenario's vliegen dan door je hoofd heen. En dat brengt je wel in een bepaalde gemoedstoestand. Maar jouw kind zal maar net dat ene kind zijn die of niet terugkomt. De moeder die de kind kwijtraakt, dat is echt gewoon dikke paniek. Wat je dan merkt is dat geeft een stuk opluchting als dan de politie komt. Want dat betekent dat er actie wordt ondernomen. Die gaan mensen dingen organiseren, die gaan dingen oppakken. Dus dan zie je dat daar echt wel een stukje opluchting komt van eindelijk, ze gaan pakken. Ze weten wie ze moeten hebben, ze weten wie ze moeten bellen. Dat scheelt wel heel veel. De afgelopen 5 jaar zijn in Zeeland ongeveer 1600 kinderen en jeugden vermist gemeld. Als je het bekijkt zijn er ongeveer gemiddeld 320 meldingen per jaar. Dus bijna iedere dag worden wij hier met de politie Zeeland geconfronteerd met een melding van een vermiste kind of vermiste jeugdige. Ongeveer 99% van deze meldingen betreft psychische mensen. Mensen met problemen thuis of inderdaad met een gemoedstoestand. En die verdwijnen, maar die worden ook over het algemeen weer snel teruggevonden. Zodra er iemand belt naar de meldkamer, dan wordt die melding gelijk doorgegeven. De melding wordt doorgegeven aan de surveillancedienst. Die gaan vaak al ter plaatse om informatie te winnen, zoveel mogelijk. We kijken altijd, waar is het kind voor het laatst gezien? Wat zijn de bijzonderheden en omstandigheden waar we mee aan de slag gaan? Ondertussen gaan we kijken of er een foto beschikbaar is. Kijken of we daar wat mee aan kunnen doen. We gaan kijken of de mogelijkheden van Burgernet. Om te kijken of we daar zo wat stap mee kunnen doen. Om zo snel mogelijk de omgeving te gaan informeren. En eigenlijk die tijd tussen de vermissing en het aantreffen zo klein mogelijk te houden. Bij kinderen onder de 13 jaar wordt er door de politie gesproken van een urgente vermissing. De kinderen worden meestal binnen een dag teruggevonden. En gelukkig gebeurde dat ook met Mirjam's zoon. Dan valt er zo'n stuk last van je af. En die stond daar gewoon te staan en soepstengels te eten. Alle emoties die vliegen dan door je heen. Ja, en dan ben je weer opnieuw heel erg dankbaar voor het feit dat het gewoon helemaal met een sisser is afgelopen allemaal helemaal. Maar het was wel een dag om nooit te vergeten hoor, dat sowieso. Een flinke uitdaging voor de afsprakencentrale van het Admiraal de Ruyter ziekenhuis in Goes. 3500 uitgestelde afspraken moeten opnieuw worden ingepland. En als het goed is, is dat eind deze week na weken werk gelukt. Het gaat om afspraken die zijn uitgesteld toen de coronacrisis in maart uitbrak. We hebben ongeveer 3500 proberen we eind van de week af te kunnen tikken. Van afspraken die niet doorgegaan zijn, die we wel nu aan het inhalen zijn. Daarnaast lopen natuurlijk alle nieuwe afspraken, zijn we ook door aan het plannen. Want ook dat moet dus gewoon doorgaan. Door de extra drukte was de centrale maar op bepaalde uren bereikbaar. Gelukkig hadden patiënten daar begrip voor. We waren bang voor boze mensen. Dat is allemaal niet gebeurd. Dat is hartstikke mooi. Dat betekent voor ons wel dat de Zeeuwse bevolking ook echt wel met ons mee wil denken. De hittegolf zorgt voor problemen bij Zeeuwse fruittelers. Ze kunnen ongeveer 20% van de appels weggooien omdat die verbrand zijn. Dus net als een auto, een motorkap. Als die hele dag in de zon gestaan heeft, dan kun je er een op bakken, maar dan kun je bij de appels op. Ook de peren zijn aangetast, maar niet zo erg als de appels. Hier zie je de roodverkleuring opkomen. Wat betekent dat de schil aan de structuur erachter verloren is gegaan.
Zorgelijk is ook de verwachte weersomslag met onweer voor morgen, waarbij hagelkanonnen ernstige schade moeten gaan voorkomen. Als er nu hagelstenen naar beneden komen, dan is het einde oefening dit jaar. De vruchten zijn nu dusdanig uitgegroeid dat ze niets meer kunnen hebben. Ezels zijn helemaal niet zo dom als ze vaak nog steeds genoemd worden. Dat zegt Bianca Plune van het Ezelhuis in Kamperland. Ze is nu 11 jaar bezig met de dieren en is naar eigen zeggen daardoor een beter mens geworden. Ze gaat haar ezels nu ook inzetten voor een nieuwe tak van sport, leiderschapstrainingen. Kom Boet, gaan we. Hup. Boet, kom. Je bent echt dol op ezels, hè? Ja, ik ben heel erg dol op ezels. Hoe komt dat? Ja, nou ja, misschien lijk ik er wel een beetje op, dat weet ik niet. Maar ik vind ezels uitermate lieve dieren. En ja, ik vind het ook heel jammer dat ze niet altijd worden gewaardeerd om wat ze zijn. En ik hoop het verschil te kunnen maken, te kunnen uitdragen aan mensen dat ezels hele bijzondere, unieke dieren zijn die het hart op de goede plek hebben. Die heel erg graag mensen willen laten lachen, blij willen maken. En daar staan wij ook heel erg voor met het Ezelhuis. Nee, dat doen we niet. Nee hoor. Ja, je moet er wel wat voor doen, hè? Hup, hup. Joehoe! Je bent zelfs bezig met contacten te leggen om de ezels in te gaan zetten voor speciale trainingen. Ja, Leiderschapstrainingen. Bij de leiderschapstraining gaat het voornamelijk om het veranderingsproces binnen het bedrijf. Van ratio naar gevoel. Ezels werken heel erg in hun gevoel. En op het moment dat je onder dwang of druk iets vraagt, dan reageren ze heel gestrest en dan verstarren ze eigenlijk. Dat is natuurlijk ook een beetje personeel in het bedrijf. Mensen verstarren dan als er in één keer heel veel moet gebeuren. Dus het gaat eigenlijk om de omslag, dat je meer in je gevoel gaat zitten dan vanuit ratio gaat werken. En dat je dat allemaal signaleert. Dat is heel belangrijk. Oh. Op het moment dat ik ga trekken, gaat hij juist terugtrekken. Dat is altijd heel mooi om te zien. Hoe meer druk je erop legt, hoe meer weerstand je eigenlijk krijgt. En dat ze uiteindelijk bevriezen. Wij hebben dat heel vaak meegemaakt, ook tijdens de wandeltochten. Op het moment dat er een moeten is, dat ze heel veel moeten, dan blijven ze staan, dan krijgen ze niet verder. Gaan mensen allemaal trekken. Als ik aan jouw nek ga trekken, wat doe je? Je trekt terug. Juist dan ga je niet mee. Dus soms moet je de boel een beetje loslaten. Vroeger stond ik ook helemaal Tegenwoordig denk ik, nou laat maar even gebeuren. We wachten 2 minuten, we kijken even naar die situatie. En dan kan je handelen en dan kun je weer verder. Want die ezel wil heus wel mee. Maar die wil wel dat het veilig genoeg is om weer mee te lopen. Het is jouw verwendag. Je bent als mens erg veranderd door de ezels. Ja, heel erg. Ik denk echt dat ik een beter mens ben geworden door mijn ezels. Zo. En enthousiast geworden over de ezels. Het Ezelhuis in Kamperland zoekt nog vrijwilligers. En ondertussen is Stefan Dane aangeschoven voor het andere nieuws. Want het was even schrikken gisteravond, hè? Ik denk dat het voor veel mensen even schrikken was, inderdaad. Want op het weerkaartje van het KNMI was even te zien dat het zou gaan sneeuwen in Zeeland. We hebben het even nagevraagd bij het KNMI. Maar hebben nog geen reactie gekregen. Nou, wij gaan er maar vanuit dat iemand per ongeluk het verkeerde symbool op het kaartje heeft gezet. Want natuurlijk is er nergens een sneeuwvlokje gevallen. Al was dat denk ik wel even lekker verkoelend geweest. Zomaar heel even een sneeuwbuitje. Ja, zeker. Het zou heerlijk geweest zijn. Maar ondertussen, hè, toch, als je het hebt over verkoeling. We zagen vandaag strooiwagens op de Zeeuwse wegen. Toch wel winterse taferelen. En dat komt niet omdat de mensen van de strooiwagens op dat weerkaartje van het KNMI hebben gekeken. Nee, er wordt juist gestrooid vanwege de hitte. Vanochtend bijvoorbeeld vertrok een strooiwagen op Noord-Beverland vol met zout. Nou, dat wordt gedaan op net geasfalteerde wegen om te voorkomen dat zwaar verkeer schade veroorzaakt. Hier is dat te zien op de Groeneweg bij Wissekerk. En als er nou niet gestrooid wordt, nou, dan kan de lijmlaag smelten en kan het asfalt omhoog komen. Dat zie je wel eens, hè? Nou, door zout te strooien koelt het weg, dekt wat af. Want zout onttrekt vocht uit het asfalt. En zo wordt dan de nieuwe asfaltlaag gered. Zo hebben we het eventjes mooi uitgelegd voor al die mensen die tot hun verbijstering vanochtend die strooiwagens langs zagen rijden. Ja, ondertussen, mooi weer, zomer, veel toeristen in Zeeland, onder meer in Westkapelle. Op de dijk, daar staat die hele iconische tank uit de Tweede Wereldoorlog. Ja, klopt. En Stichting Cultuurbehoud Westkapelle maakt zich nu zorgen om die tank op de dijk. De tank is aan de buitenkant verroest door wind en het zoute water ook. En binnenin ligt overal plastic troep. Mensen gebruiken het schijnbaar als een prullenbak. Voor veel inwoners van Westkapelle is die tank toch echt wel een monument voor de bevrijding. Waarbij Westkapelle destijds helemaal in puin werd geschoten.
De gemeente onderzoekt nu of er iets gedaan kan worden om die tank op te knappen. En benadrukt ook dat ze de tank wel als cultureel erfgoed willen behouden. Nou, dat zou toch mooi zijn, toch? Zeker. Meer nieuws vind je natuurlijk op omroepzeeland.nl. Stefan Dane, dankjewel. Vandaag nog een felle zon, gemiddelde temperatuur zo'n 30 graden. Ja, en dat heeft toch ook wel zijn uitwerking op de bodem. Het lijkt wel verschroeide aarde, maar we gaan een paar onstuimige dagen tegemoet. Af en toe zon, maar ook toch wel heel veel heftige buien en onweer, luidt nu de voorspelling. En straks hoort u meer daarover in het uitgebreide weerbericht. Maar eerst zometeen, in Trots op Zeeland, gaan we nog een dagje naar het strand. We hebben de bolderkar, die gaat vol met uiteraard handdoeken en zwemkleding van de kinderen. We hebben brood, want we zijn gewoon Hollanders, dus een broodje pindakaas. Lekker! Lekker en natuurlijk een beetje zout en veel water. Want dat is zeker nodig. Blijf kijken dus naar Omroep Zeeland en kijk ook op onze site en op onze app voor het laatste nieuws in de provincie. Ik wens u nog een hele mooie woensdagavond.